Helemaal. Ja. Baden, ja. Ja, en nu zien we dus een vrij stukje techniek uit Wit-Rusland. Vandaar ook de hele mooie naam Belarus, Wit-Rus. Alleen in dit geval is hij een beetje, ja, hoe moet ik zeggen, geel-bruinig, okerachtig van kleur. Normaal ben je gewend dat ze nog wel een fraaie rode kleur hebben, maar nu is hij wat meer, ja, okerachtig, bruin, gelig, vrij interessante kleurtje moet ik zeggen. En dan neem ik aan dat we hier te maken hebben met een Marcel Meppeling. Met de Polaris 804. Het is te hopen dat hij niet begint te slippen van een schakel naar voren, dan drijven ze zich automatisch in. Dat was eigenlijk wel een heel fraai stukje Russische techniek. Dat hij al automatisch te voren dan drijven bij schakelen. Zie je, ik denk al, nou zie ik de motorkap. Speciaal voor de promotie, deze fraaie kleuren, de kleuren van de Fuel Power Event. Ja jongen, van mij zeggen, geef hem er een Henks bij. Want we weten uit ervaring dat zo'n Polaris heel wat aan kan. En er wordt nog wel eens een beetje meewarig op zo'n Polaris neergekeken. Maar vergeet u vooral niet in de techniek. Want deze trekkers die hadden toen allemaal al standaard 9 bestellingen en dat allemaal op 1 schakelkolf. Je moest het even niet herkennen, maar dan was het een hele fraaie trekker om mee te werken. Ja, en je moet een beetje sleutelhouding hebben van alle klopt, dat is een beetje los. En als je trekker nu weer aan is alles ook vastdraaien, dan is het niet op. Als je er helemaal wist, was het geen probleem. Ja. Maar toch, ondanks het laag doortal, zijn de trekkers enorm sterk. En we wachten dus af wat de bemanning van de Tigris. Turmen is aan de andere zijde, maar daar hebben we ook nog een baan en er wordt ook gewoon doorgereden. 100 kilogrammetjes. En daar heb ik er meerdere van. Ik heb even de startnummer gelet, maar ik zag dat het net uit de 6000 serie. En ook daar heb ik er dan weer meer van. Tenminste.